Keiharde, maar oh zo zoete arbeid aan de nieuwe binnenweg. Hier wordt gekneed, gemixt en gebakken door Rotterdammers, waarvan een groot deel van het personeel een afstand tot de arbeidsmarkt heeft. Op 1 april bestaat de koekfabriek in Rotterdam 1 jaar. Hessen werkt hier al 7 maanden. Hessen, ja. Ik ben je nu wel heel enthousiast aan het helpen, maar ja. Wat maken we eigenlijk? Met deze, met een choco chips. Deze? Ja, chocolade. En die jij daar hebt? Ja, en deze is kaneelkoek. Kaneelkoek? Kaneelkoek, ja. Ja. En hoe komt het dat je hier werkt, Hessen? Ja, ik ben hier door stichting ontmoeting. Ja? Want het is lastig om een baan te vinden. Waarom is het zo lastig om een baan te vinden? Ja, omdat ik heb last 14 jaar geen werk gevonden. Nee. En wat heb je hiervoor gedaan dan? Was ik een slager. Ik heb bij een slager gewerkt. Wij maken hier koekjes, muffins, brownies. En dat doen wij met kandidaten die een afstand tot de arbeidsmarkt hebben. En dat zijn verstandelijk gehandicapten. Dat kunnen ook mensen zijn die binnenkomen via het Leger des Heils. Maar ook via de gemeente, waar we ook samenwerking mee hebben. En worden mensen betaald hier? Ze worden betaald, ze krijgen een vergoeding. Het is voor hun in eerste instantie aan hun de motivatie om weer aan het werk te gaan. Dat wordt door ons gewaardeerd. En je ziet met de koekfabriek op je cv, kom je verder. Ruud, ja. Ik ben klaar met mijn plaat. Ja. Mag die hieronder? Ja, dan haal ik deze voor je weg. Oké, top. Dan kan die daarbij. Hey, en hoe gaat het hier eigenlijk met werken? Goed. Ja? Ik werk normaal 4 dagen en nu werk ik 2 dagen. En die andere 2 dagen werk ik inmiddels bij Bakker Klootwijk sinds een maand. Voor het doorstromen naar een contract en een vaste baan. Hey, en wat is jouw grootste droom hierna? Na de koekfabriek? Na de koekfabriek? Gewoon, ik heb het door. Misschien ik ga even bakker open of zo. Eigen bakkerij. Ja, bakkerij zo, koek smaken ook. Ja, top hoor. Ja, en that's how the cookie crumbles. Oh!